Deze nieuwsopname is een rectificatie. Want ik heb een uitzending gemaakt over de geschiedenis. En dan met als hoofdpersoon Willem van Oranje. Daarin heb ik mij vergipst op twee punten. Ik heb zoiets gezegd dat hij geboren zou zijn in 1544, maar dat klopt niet. In die uitzending trouwens, dat zeg ik het al. Jullie kunnen met me meekijken. Hier staat toch heel duidelijk. Nou, hier staat het. 24 april 1533 tot en met 10 juli 1584. Dat is 51 jaar. Nou, die fout maak ik, want dan had ik zitten kijken naar. Niet om mezelf goed te praten hoor, maar ik zat hier naar te kijken. Want dat is in office. Dat is in 1544, dus toen was hij dan. 11. Tot en met 10 juli 1584. Ja, dat klopt nog. Willem de Zwijger is doodgeschoten door Balthasar Gerards. En hij heeft 40 jaar was hij in office. Nou, die andere fout die ik gemaakt heb, die ging over koning Jacobus van Engeland, King James. En ik beweer daar dat hij de broer was van Elisabeth de Eerste. Dat slaat helemaal nergens. Dat is een hele grote fout. En Jörg Liesman heeft ook even gezegd van ja, maak niet zo'n soort domme fouten. Maar om het te rectificeren, Jacobus was de Jacobus de zesde koning van Schotland. En later Jacobus de eerste koning van Engeland. En dan gaat het om zijn moeder. En zijn moeder was de Schotse koningin Maria de Eerste, moet je denk ik uitspreken. Mary, Queen of Scots. Nou, bij deze dan de rectificatie. Voor de rest heb ik denk ik alles goed gedaan. Nou, zijn er nog meer problemen, dan hoor ik dat graag. En Jörg zegt terecht hoor, van je moet het heel goed voorbereiden. Maar aan de andere kant, het gaat om het verhaal. En ik spreek een verhaal. Nou, en daar gaat het om. Meer niet. Ik probeer jullie aandacht te leiden. Naar iets waarvan ik denk dat het belangrijk is. En op Wikipedia, ja, daar staat toch alles. En dat ik alle jaartallen uit mijn hoofd weet. Nee, dat weet ik niet. Ik weet het wel zo ongeveer. Nou. Super bedankt voor het luisteren. En ja, op zijn hamburgers. Ja, dan maar weer eens op zijn hamburgers. Zeg ik tjus, een dag lieverds.